Goedendag, u kijkt naar de weersverwachting van weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto zien we sluierwolken boven Nederland hangen en ten westen van Nederland hangt er veel dikkere bewolking. Uit die bewolking gaat regen vallen en dat regengebied breidt zich vanavond van zuidwest naar noordoost over het land uit. Tegelijkertijd neemt de zuidelijke wind toe aan zee tot winkelacht 7 en stroomt er nog zachtere lucht het land binnen. Vannacht is het 7 tot 9 graden, op een enkele plek zelfs 10 graden. In de loop van de nacht wordt het vanuit het westen dan weer droog en klaart het af en toe op. Morgen overdag hebben we dan van tijd tot tijd zonneschijn, maar ook nog steeds een aantal wolkenvelden. En uit een enkele wolk kan een bui vallen, vooral rond het middaguur. Het wordt 9 tot 11 graden en de wind neemt in de loop van de dag weer iets af. Vrijdag regent het in de ochtend, in de middag kan er een enkele bui vallen en breekt soms even de zon door. Zaterdag verloopt grotendeels bewolkt en ook zondag verwacht ik weinig zonneschijn. Temperaturen gaan weer iets naar beneden, maar ook met 7 tot 9 graden blijft het zeer zacht. Ik ben Michiel Severin van weerplaza.nl.